Hoe heet zo'n man die hier achter zit? Hoe heet zo'n man? Een kasten? Hoe heet zo'n man? Een kasten? Hoe heet zo'n man? Wat heet er? Hoe? Wat heet er? Wat? Hein? Wat heet er? En wat? Ja? Wat? En wat? Nee, het is altijd kasten. En wat zei hij al doen? Je zei nou wat. Wat zei ze? Ik zeg het niet. Ik zou het Zou net een mondje geven op en down, maar dan komt hij aan goed uit. Wat zei ze nou? Nee, wat zei ze nou? Mooi. Kasten. Kasten. En wat dan verder? Verder. Kasten? Lijn. Lijn? Lijn. Lijn. Wat? Ik ga net zo goed jaren. Wat gaat ze zeggen? Dit is de K-route miljoenreportages oer. Gerrit Breedler zucht elke dag dat het stiller wordt op het dorp. En dat moeit hem. Het stuk krimp wat hij daarom maken brengt een gevoel onder voeten dat dan ook heel herkenbaar is bij het publiek op het platteland. Als een grote groep mensen het ergens net mee eens is en protesteert, laten ze dat merken door een bepaald lootemaatje. Studenten van de popacademie doggen daar onderzoek naar. En in het keuzecentrum Snits binnen meer dan 300 jongeren aan het repeteren voor het Versfestival dat komende sneu in houden wordt. Duke Kroese gie op bezieten. Het gaat de verkeerde kant uit met het Frieske platteland. Allereerst dat vindt schilder, schreeuwer en zanger Gerrit Breedler. In zijn nieuwste stuk Krimp schetst hij het leegrennen van de dorpen en het begrutje met de mensen die daar alleen nog achterblijven. Het stuk en de spelers die brengen een gevoel onder woorden dat heel herkenbaar is bij de mensen op het platteland. En wij zeker heel graag heen willen, want het stuk is al meer dan 120 keer boekt. De linebjemmen bleune doel is steen, en de multa in struwiel. De bladen warm je vat vergeen, mooi te toeken wie haar diel. De rijden haar de grijft haast dicht, het hekkelje wat wij. En verlitten hier zijn gedicht, in doet hij zat dichtbij. Het oude stee is haast verdwenen. En alles wat zo mooi zong, maar altijd nog besibben mij de groen. De rook van Boethuis jaren dong. Dit is de ruïne van de plaats van Keenske. En Keenske had hier, nou ik geloof dat ze 30 jaar verliefd verstaan is. Toen ik hier kwam te waaien, ik waai aan die kant. Toen was die plaats nog helemaal intact. En ik, door het keukenruut zag ik deze plaats alle dagen en ook stond het afwasken. En ik ga in die 20 jaar tijd die plaats helemaal wij, zakje, schoen, dat wat er nou nog van oor is. En dat is voor mij eigenlijk een beetje de metafoor van een agrarische cultuur. Van een rieke, oude agrarische cultuur. Dus ik word er alle dagen mee geconfronteerd, zou ik maar zeggen. Toen ik hier 20 jaar verleden kwam, waren er nog 1000 boeren in Dongeredeel. En Tieni letter nog 500 ongeveer en nu is maar 50 en hoe Tieni misschien nog 5. Dus dat had consequenties voor het loon. Volle grotere consequenties, denk ik, als dat in de politiek herkend wordt. Ja, dat idee van krimp, dat is eigenlijk meer het is wat Gerrit met dwaande is, zeg maar. Hè? Dus in zijn denken en wat er een studie van maakt. En heel vaak is dat ik, zeg maar, wat maatschappelijk dan speelt, zodat het publiek zich daar ook met dwaande houdt. En ja, dat levert dan weer zo volle stof op, dat dat wel heel nieuwsgierig is om weer uit te diepen van een toneelstuk. Ja, ik werk je verdriet. Ja, wist wat het mooiste is? Ik had dit gelijk. Ja, ik stier me de vierde net op voor. Hè, maar bij een besluit krijg ik alles voor elkaar. Ik vond het heel erg leuk om daar wat in te redeneren. Ik heb met protemeester praat. Hoe krimp heb ik het nou? Over de verhoringen, de culturele verhoringen. Van wat gebeurt er maar in het dorp? Hoe verhoudt een dorp hem nog uit de geerhinger uitrekken? De squallen die is dicht hier in Nes, de kerken die rent leeg. Wat bloedt er van zijn dorp oer en wat bloedt er oer voor de mensen om je te waaien? En überhaupt is er nog wel werk voor de mensen. En als er werk is, of als er geen werk is, kies je hier dan nog wel waaien. Want het volgende probleem is natuurlijk dat de huizen, dus je hier om het huis, je hier een huis te keer, dus door rechts in huis ik niet kwijt. Nou, het ligt over aardig oors, dacht ik. Maar dit Gerrit.
Dit is Debaco. Debaco. Wat speelde Debaco in het stuk? Debaco is eigenlijk de, nou wat zeggen we hem nemen, een licht beetje de allochtone klusjesman. De man is voor alles in en de man die repareert alles in het café en rondom. Nou, jij betaalt me 3 meijer. Ik maak van het lijfje van jou een schat. Nou, zet ze op de kruk. Kom op, lieverd. Hé, je gaat even bij mij op die kruk, hè. Ja, kom toch op. Hé, die beurs, hè. Hé, ja, wat dacht je? Dat doen we gewoon niet zo. Nou, is het lekker of niet, lieverd? Ah, kijk eens, hij is veranderd al, hè. Heb jij nog nooit gedaan, jongen? Nou, dit ben een twaalling. Dit broekje en dat broekje. En je hebt een gelf. Dit is het broekje van Elkje. Dit is het broekje van Tjepke. Even zien. Dit is het broekje van Rikst. Die proeken ben net maken de eerste de beste, hè? Arjen van der Knij. Dat is de beste proekenmaker van heel Nederland. Coat en Dat Bie. mag je hem eigenlijk wel nemen. Dit is eigenlijk echt nog een broekje van Wim de Bie. Die had er altijd op gewoon in het personage van Dirk. Wat is die favoriete personage in Krimp? Ik denk toch wel Eelkje. Mijn beb is al hier verstaan als haast 100-jarige. En ik had er een protte in het Fries, maar hier mijn grauw roensjoen en haar goed observeerd. Net maar als doel dat ik nou deze rol speel zo. Maar ik steen letterlijk in deze productie in mijn beppe haast kwam. Ja, daar wordt realiteit en fictie wordt een beetje vermengd. En dat maakt het wel extra, denk ik, deze rol. Alle onschuld gaat in macht verlen. De eeuwige jeugd. Ken het op. Te gek. Doof en blind. En ze geilig druk. Ja, ben geen leeuwen. Ja, ben net solitair. Nee. Je kocht je op de bonken van een uitwenne idee. Soit de vivre. Decadente flair. De pedante parasiet is de helse legerij. Pardon. Pardon. Op de bonken van een uitgewoond idee? Mevrouwtje de parasiet, ik geloof, ik krijg niet alles even goed van u mee. Van Friesland. Ja? Van wat er nog van oer is. Hoezo? En dat het dwarm meer in de chaos een hele toer is. Mevrouwtje, dit is een oervlieger voor mijn kleine beetje verstand. Voorwaar. Doet u nou misschien op dit prachtige mooie Friesland? Nee, lieve jongen, op haar bestuurders. Ik ga iedere keer het gevoel krijg of zo Friesland lijden onder een soort minderwaardigheidscomplex. En dat ze dat op allerlei manieren compenseren. En ik denk toen nou gewoon is wat er werkelijk intrinsiek van belang is voor de samenleving. En dat mis ik heel bot. Beste meisjes, zeg eens even om. Waar is dit? Waar is dit? Janne Witske de Vries. Ja. Waarom is Janne Witske de Vries geëstableerd? Waarom lagen ze met het wethouder aan? Culturele haatstad, meneer, ja. En wat zeggen wij hier in Sewaard ervan? Teruggeer of... Nee, ophouden. Mag ik dat melden aan Janne Witske de Vries? Ja, Holly, her. Hebben we er net een paar miljoen verroer? Jongen, Janne Witske de Vries, dat is sneu voor haar. Ik had net zo volle last van het feit dat ik nou wel eens net erkenning krijg in die zin, omdat namelijk de sale zit altijd vol dat ik speel. Dus wat wil ik zeuren? Ik zeur helemaal niet. Ik denk het is gewoon weer fijn dat de boel weer uitverkocht is. En dat mensen een product willen hebben. Het laatste stuk is ik zo zwier zetten net meer als de tweede. Dat wonen ze net meer, ze wonen wat luchtiger. Nou, ik zet een breedere light, door een breedere light zien. Zit u er echt nu weer op die toren, je? Als je nou even, ik zal je helpen, dit kan heel los. Je zit een koeltje in en kist ook de poppen in leven. Kom hier eens even. Kom hier eens even. Nou, schoot die een liedje omheen. Nou, hoe zit het nou? Nou, hoe zit het? En een beetje, want hij stuurt alles. Ja. Ik heb me een hekel, jongen. Ik bedoel, je moet alles net bij, ja. Heerlijk, wat is dit gezellig, hè? Zeker, dit gezellig. Als je een democratie scherp houden willen, dan moet er alle dagen ergens een decidentie in te kankeren en te zeiken dat het net goed komt. Want dan bloeit het iepen. Dan bloeit het transparant.
Wat meer van Krimp zien wil, die maakt of erhinnen of even op je Facebookpagina zien. Wat oors? Hoe je het lood van protest? Met andere woorden, wat voor lood maakt je mensen als ze massaal de straat opgaan om te protesteren? Ik zou het net weten, maar de kunstenaars Elske Uitentuis en Nienke Jansen, die weten het wel. Voor studenten van de Popacademie willen ze weten wat zij net goed vinden, wat zij het net bij eens binnen, maar ik, wat voor lood dat je er dan nou aan kennen? Annette Huisman, die wil er meer van weten. Wat is het eerste wat er gaat gebeuren? Volgens mij gaan wij naar het leegstaande Oude Friese Museum. En dat gaan wij applaudisseren voor de leegstand. Ja. Applaus voor de leegstand? Ja, absoluut. Hoe moet ik dat zien? Sarcastisch, voornamelijk. Jullie zetten in op sarcasme vandaag. Jazeker. Achterdoor gelijk grappig te zijn ook, kunnen we misschien wat steun krijgen voor het idee. Ben jij de frontvrouw? Op het moment wel. Ik zie je speech. Ja, het is ons sarcastisch manifest. Waarin wij onze statement maken. Ik merkte dat er wel een wil was, maar dat het heel weinig geoefend dat mensen heel weinig geoefend waren om hun standpunten te formuleren. En dat maakt het ook best moeilijk om zeg maar tot iets te komen. Elke Uitentuis is de architect van het project Tegengeluid. Ze komt van Snits en wennen in Wijs, maar nu in Amsterdam. Ik maak geen kunst om de kunst, maar omdat ik denk dat er behoorlijk wat schort. Ook aan de wereld. En ik denk dat kunst een goede mogelijkheid biedt om zeg maar een nieuwe wereld te verbeelden. En dat kan weer andere mensen aanzetten om daar mee te gaan en er ook over na te gaan denken. En ik denk dat politiek dat is. Politiek is ook zeg maar het nadenken over de wereld, over hoe de wereld eruit zou moeten zien. Dus voor mij is kunst en politiek heel nauw met elkaar verbonden. Wij zijn dolblij met de gemeentelijke besluitvorming wat betreft kunst en cultuur in Leeuwarden. Wij zijn voor kapitaalvernietiging! In de blokjes Poorten is de tentoonstelling Social Sound te zien, een project van voorheen de gemeente. Halleluja! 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 Muziek en lood in zijn sociale context dus. Voor elke een regelrechte politieke uitdaging. Onder de naam Tegengeluid onderzocht ze hokkerprotesten er in jou het plak van haar en wat daar de soundtrack van wie. De manier van zichtbaar maken refereert heel erg aan een soort militaire actie. Aan een soort strategische actie. En wij denken zelf dat zeg maar, het tegengeluid, het protest, ook zich zou moeten bedienen van een strategisch inzicht van hoe kan je nou het beste verzet plegen tegen bestaande politiek, wil je dat nodig achten. Dit is het sarcastisch manifest! Wij voor vrije marktwerking in kunst en cultuur. Wij zijn voor vrije marktwerking voor kunst en cultuur. Fantastisch gemeentelijk initiatief. Nou, er vond hier een protestactie plaats in februari 2011. Dat was naar aanleiding van de bezuinigingen. Een bezuiniging van 40% van de totaalkosten. En op het natuurbeleid. En die begon dus op de Oldenhoven met een stoet van blatende schapen. En deze stoet werd gevolgd door een zestal spelers, jachthoornspelers. Het moment is daar. Bij deze gaan we Parnas weer openen, mensen. Kunstkade is een fantastisch gemeentelijk initiatief. Nou, de kunstkade, dat mist gewoon het gezamenlijke. Het is allemaal onpersoonlijk. Het is gewoon via een website. En
je mist de interactie met elkaar. Ja, sociaal-maatschappelijke samenwerking. En ik denk dat dat voor creatieve processen en juist voor cultuur juist een van de belangrijkste dingen is. Dat je bij elkaar komt en dat je nieuwe dingen ontdekt. Panas is weer geopend! Ik wist eigenlijk wel wat de muziek voor popmuziekstudenten. Ja, ik had ook verwacht dat ze misschien iets meer daar gebruik van zouden maken. Maar ik denk dat ze veel meer in de inhoud zijn gaan zitten. En omdat dat ook heel erg nieuw voor ze is. Ik ben zelf singer-songwriter. En ik schrijf altijd gewoon de dingen die ik mooi vind, zeg maar. Maar deze workshop die heeft mij wel laten denken over de manieren waarop ik zou kunnen protesteren als singer-songwriter ook, zeg maar. En waar ik zou ook tegen kunnen zijn. En ik denk er eigenlijk nooit zoveel over na, maar deze workshop heeft me daar wel toe aan laten denken. Wij zijn voor kapitaalvernietiging! Wij zijn voor kapitaalvernietiging! Wij zijn voor vrije marktwerking als het gaat om kunst en cultuur in Leeuwarden! Wij zijn voor vrije marktwerking als het gaat om kunst en cultuur in Leeuwarden! Wij zijn dolblij met de gemeentelijke besluitvorming wat betreft kunst en cultuur in Leeuwarden. Dit is ons sarcastisch manifest. Dit is een sarcastisch manifest. Isabella Dix. Isabella, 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 Isabella. En dan, te haar eigen vernuivering, werden de studenten talenten. Net alleen in het stadhuis, maar ik ta het werkvertrek van de wethouder van cultuur, Isabella Dix. Hallo. Kunnen jullie even een beetje dimmen, want hier wordt gewerkt. Ja? Oh, sorry. Ja, ja oké. Nou, ik ben benieuwd naar het gesprek. Het is mooi om een gesprek te kunnen voeren. Tuurlijk, dat kan altijd met mij. Dankjewel. Oké, tot ziens. Ze hebben dus een afspraak met Isabella Dix weten te maken. En nu zijn ze aan het bespreken wat ze dan kunnen gaan doen. En wat ze van haar willen vragen. En hoe ze dat... hoe ze een stap verder kunnen gaan doen. En het klinkt wel serieus. Dus ze zijn... dus misschien is het wel de geboorte van een nieuw initiatief in Leeuwarden. Wat natuurlijk een fantastische uitkomst van de workshop zou zijn. Jullie gaan door. Ja, dat is wel de bedoeling, ja. Voor muziekles stekt ben je meer op als alleen nog maar het leren van een muziekinstrument of zongen. Het is vooral ook leren hoe je mooi elkaar muziek en willen met je kennen. Je niet er alles van weet is Kees Romers. Hij is coördinator pop en jazz aan het keuzecentrum Atrium in Snits. En op dit stuit repeteert hij met meer dan 300 jongeren voor het Versfestival. Dat komt dus nu een losbarstensil. Hier ding me duidelijk wezen, het Broester in Snits. 1, 2 en 1, 2, 3. Nou, ik ben Jeroen Bakker. Ik woon gewoon hier in Sneek. Ik ben 13 jaar. Ik ben Eline Wening. Ik speel nu voor het 4e jaar saxofoon. Ik ben 13 jaar en ik kom uit Sneek. Ik ben Elbrich. Ik ben 12 jaar. Ik speel piano en voor het 5e jaar. En ik kom uit Oppenhuizen. Ik ben Zorin Wijnands. Ik ben 11 jaar oud en ik speel voor het 6e jaar drums. En ik drum. Nou, ik ben Jasper Bok, ik ben 15 jaar, ik woon in Sneek en ik speel het 16 jaar nu op basgitaar. Wilke Landsman, ik speel nu 3 jaar drums. En sinds 6 weken zit ik bij het bandje. En ik speel vibrafoon, congas en percussie. Goed jongens, gaat hartstikke lekker. Goed zo Wilke. Hey, eerste keer, complimenten. Je deed het zo goed, die lange tonen, dat ik dacht, dan kan die pam, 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 pam er ook wel weer in.
Kees, wat gebeurt hier? Wat ben je aan het doen? Ja, we zijn druk aan het repeteren. Hè? Waarvoor? We repeteren voor het Versfestival, waar zij zeker gaan optreden. En dat zou je zeker. En hoe komt dat? Is het een bijzonder bandje? Dit is wel een beetje een bijzonder bandje. Dat kunnen ze zelf misschien beter vertellen dan ik. Maar ze hebben een prijs gewonnen. Een tweede prijs in november vorig jaar. Op het Prinses Christine Concours afdeling Jazz. Dus ja, dat was toch een hele prestatie natuurlijk. Ja, dus in die zin zijn ze een beetje bijzonder en horen ze zeker op het festival thuis. Ik zie je gewoon een hele superjonge band en dan jazz, dan denk ik, ja, oude lullenmuziek. Ja, dat is ook zo, hè? Ja, nou, een beetje wel natuurlijk. Dus we doen niet alleen maar jazz. Want anders wordt het inderdaad een beetje van, kan ik me die vraag voorstellen? Jazz is een hele leuke vorm om te leren improviseren, om te leren luisteren. Dat zie je, het is eigenlijk niemand die een notenschrift hier heeft. Dit is kennismaken met, dus dan doen we allerlei verschillende dingen. Ja. Waaronder oude lullen jazz. Dankjewel dat je dat nog even zei, Joeke. Maar dat deden we ook. Ja, precies. We doen eerst in het begin nog gewoon 1. Ja. Precies. Klinkt zo mooi met die pedaal. Jeroen, ik zei net tegen de meester, een beetje oude lullenmuziek, die jazz. Maar vinden jullie het leuk om te spelen? Nou, zelf vind ik het wel erg leuk om jazz te spelen. Dat is eigenlijk, ja, het meeste wat ik graag speel is wel jazz eigenlijk. En deze band speelt dat ook wel veel. Nou ja, de muziekschool hier is op zich erg groot. En je ziet ook heel veel bandjes hier rond. Hier in Sneek en hier op de muziekschool. Dus ja, het is eigenlijk op zich best wel leuk om muziek hier te maken en dat soort dingen. Je bent net de enige, hè, die bezig binnen. Nee, inderdaad. Wordt hard gewerkt hier. Ik geloof dat ze net klaar zijn met het nummer. Stappen wij even naar binnen. En boven is ik nog van alles. Ja. Oh, kijk eens aan. We gaan nu naar het atrium. We testen de caféruimte even uit of dat hoe het daar klinkt. Nou, vanavond zijn hele beginnende bandjes die misschien voor de eerste of voor de tweede keer optreden. Die kans krijgen ze hier. En ja, dat is natuurlijk heel luxe. Hè? En het is heel spannend voor die bands, want het is professioneel geluid, professioneel licht. Dus ja, dat is heel motiverend om ze op die manier te beginnen. Dit wie de kaarroute. Na weken dan presenteert singer-songwriter Sido Martens een nieuw album. Hoe gaat het met de Friese dichters in ons provincie? En wat maakt de film tot een goede film? Nevens regisseur Mirjam de Wit. Voor nu bedankt voor het zien. Want over de weekend.